Mijn naam is Is van der Woude. Ik ben 20 jaar en ik volg de opleiding Life Science Voeding en Kwaliteit. Ik vind voeding heel interessant en heel erg leuk. En het interesseert me heel erg omdat het zich eigenlijk altijd wil ontwikkelen bloot. Vanuit thuis hebben wij eigenlijk altijd al bijvoorbeeld biologisch eten of zo donker mogelijke ballen. En daardoor denk ik dat het bij mij echt langzaam wel een beetje ontwikkeld is. Ik ben opgegroeid in Haarlem. Nou, onder de manier hoe ik het uitspreek, is het eigenlijk al wel jaren dat ik dus echt Klaas praat. Ik wil graag leren om correct Fries te schrijven. Omdat ik het wel belangrijk vind dat de Friese taal wel bestaan bloot. Dus dat het op de Friese manier schrijven bloot. Mijn naam is Isis. Ik volg de opleiding Life Science Voeding en Kwaliteit. En ik doe het Cardiel Fries.